Hallo en welkom bij een nieuwe Clicks Video Workshop. Vandaag ga ik het hebben over AutoRun Angel. Dat is een klein softwareprogrammaatje waar je makkelijk mee kunt analyseren welke opstartprogramma's met jouw computer mee opstarten. En vooral dankzij de cloud-technologie dat die automatisch kan nakijken welke toestellen, welke apparaten eigenlijk daar overbodig mee worden opgestart, welke software wordt overbodig mee opgestart. Geeft een volledige analyse. Nu, om te downloaden, klik je op de website van AutoRun Angel. Is een klein installatiebedankje van 1 megabyte. Je klikt op installeren. En je kiest zelf de plaats waar je graag de installatie wil laten doorgaan. Je kiest hier, je klikt op next. En dan kies je hier accepteren, installeren. Je kiest de plaats waar je het graag wil installeren. Neemt maar heel weinig plaats in beslag. En dan kies je eventueel voor een desktop-icoontje indien je dat graag wilt. We starten AutoRun Angel. En je ziet hier direct geanalyseerd alles wat er automatisch mee opstart. Drivers en dergelijke. Alles wordt automatisch mee opgestart en wordt nagekeken met de Cloud Engine. En zoals je kunt zien, na enkele seconden is alles volledig geanalyseerd van de start. Je klikt op Scan. En dan gaat AutoRun Angel alles analyseren wat er in het startsysteem staat. Nu, na dit, als alles geanalyseerd is, met AutoRun Angel kun je niks uitschakelen. Daarvoor moet je nog altijd wel in Windows zelf ter plaatse zijn. Maar dat gaan we zo dadelijk doen. Mochten er bepaalde programma's zijn die AutoRun Angel niet herkent, zoals bijvoorbeeld hier een aantal extensies van Chrome, onze opnamesoftware Camtasia, en nog enkele andere. Twijfel niet om die op te sturen voor analyse. Maar dan zie je ook direct dat die er hier tussen staan en dat die toch wel enige aandacht vereisten. Dus dan klik je hier op Send Unknown. Kan op zich geen kwaad. Dan kan sowieso AutoRun Angel daar achteraf nog iets van leren. Na het uploaden kun je hier eenvoudigweg op Done klikken. En dan heb je ineens AutoRun Angel ook ineens wat geholpen gehad. Nadat je daarnet die aantal programma's gezien hebt gehad die nog niet bekend zijn voor analyse, mocht er daartussen staan, ja, hier heb ik ze nu al wel verstuurd voor analyse, dan verwijderen ze zich. Maar als er programma's tussen zitten die nog niet herkenbaar zijn, dat zou het teken kunnen zijn dat die overbodig kunnen zijn. Zoals vooral daarnet zag je enkele autoruns van Adobe. Zijn die niet nodig om mee op te starten, maar je die programma's maar sporadisch gebruikt, dan kun je die apart verwijderen. Nu, om te verwijderen, klik je op start en dan typ je msconfig. En dan verschijnt er dit venster waarmee je onder de tab laat opstarten. Je kunt zien welke programma's er allemaal mee opstarten. Nu, diegene die we niet nodig hadden, hier zien we enkele Adobe's. Die kun je gewoon aan of uitvinken. Nu, hier hadden we die al uitgevinkt gehad, omdat we dit al eerder hebben geoptimaliseerd. Maar mocht er iets niet tussen staan dat je graag wil verwijderen, dan kun je dat hier apart uitschakelen. Klik op toepassen, klik op oké. En dan zou de magie je computer terug een stuk sneller moeten opstarten.